Nou, we zijn vorig jaar door de oorlog begonnen met creatieve middags om 14 dagen in Westkwartier. En eens is hier in Achtkarspel begonnen om creatieve middags te organiseren. En toen hebben we ergens getroffen en van het ene kwam het oren. Dus we zijn proberen met alle vrouwen uit Oekraïne en vrouwen uit Nederland bloemen te haken met een teken van hoop. En toen zeiden we, goh, hoe sluiten we dat af? Het is een concert van hoop in jouw gemeente. Maar dat is een mooi signaal. Hè? We hebben 3 opvanglocaties. Die Oekraïners die komen hier en een tal vrijwilligers die houden zich wekenlang inzet om zo'n professioneel orkest hier te krijgen. De Tsjechen zit aan een groot vol, prachtig signaal. Ja, wij sponsoren de opbouw van het conservatorium van Kharkov. Het conservatorium heeft natuurlijk enorm geleden door de bombardementen die daar zijn geweest. Maar ze werken nog steeds door. Als het fout gaat, is de cultuur het eerste slachtoffer en dan wordt ook het laatste altijd weer hersteld. Dus wij proberen daarmee, in ieder geval in het oosten van Oekraïne, de cultuur daar weer hoog in het vaandel kunnen krijgen.